Hallo mensen, vandaag is Day en leuk dat je kijkt weer naar een nieuwe Underground Survival aflevering 4. Het zijn hele lange, epische afleveringen. Enorm bedankt voor het liken en natuurlijk het kijken, want immens veel mensen vinden dit fucking vet. Ik vind het ook fucking gruwelijk om ondergronds te gaan survivalen en nieuwe uitdagingen tegen te komen. En natuurlijk, als einddoel, naar boven. We willen vrij. We willen het paleis vinden waar we een trap kunnen vinden om eindelijk naar boven te gaan. Want we zitten helemaal bedolven in de ondergrondse wereld. En we weten niet waar de avonturen liggen, maar daar gaan we samen achter komen. We gaan in de game. En als je in de game zit, dan vraag je je af, hoe kan dat nou? Hoe kan dat nou, Milan? Ben je alleen? Nee, ik ben zeker niet alleen. Want als ik voor me kijk, staat daar Joost Bouwhoff, man! Hoi, hallo! Het is Joost speelt spellen, man! Gezellig, man! Hey, hallo. Man. Gezellig Hi. Dat je er bent. Leuk dat je er bent. Fijn Hi. Dat je er bent. Ja. Nou, dat fijn, eigenlijk. Gezellig, leuk, alles. Ja, daarom. Ja, en ik wil eigenlijk meteen beginnen met de allereerste reactie. En die gaat over jou. Wat? Er staat namelijk Lars Schouten, die zegt, laat Joost meedoen. Wow, Lars, het is je geluksdag. Ja, ik heb naar Lars geluisterd. Zeker. Ik hoop dat, dat jij en Lars een goede keuze hebben gemaakt, Milan. Ja, ik moet wel erbij zeggen dat dit de enige reactie was die jouw naam bevatte. Dankjewel. bedankt, Lars. Dom man. Ja, ik voelde me even speciaal, het is gelijk weg. Weet je wat, Milan? Zoek het maar uit met je survival. Ah, nee. Ah, nee, wat doe je? Ik zit vast. Oké, nee, dat is een geintje. Er waren er vier. Maar ik heb vandaag een wat leuke opdracht. Ik heb de vorige keer heb ik met Don heb ik gespeeld en toen hadden we een paar dingen die we niet helemaal voor elkaar kregen. Die dingen die ga ik nu even schrappen. Dan ga ik volgende keer met Don ga ik dat weer verder doen. Ik heb nu met Joost heb ik een nieuw idee, een nieuw plan die we deze aflevering sowieso af kunnen maken. Namelijk, wij kunnen een chestkamer maken. Wij kunnen hier namelijk een mooie soort van chestkamer gaan maken, waarin we een beetje alles ordenen. Omdat alles nu echt een troep is. Ja, inderdaad. Je ziet al een beetje. Ja, als je hier kijkt in deze kist trouwens, heb ik hier nog een... Er zit hier een boek en daar staat je enige hoop. En die moet je even lezen. Dat is voor jezelf. Dat hoef je niet voor hardop te lezen, maar het is gewoon puur voor jezelf, zodat je weet waar je aan meedoet en waar je aan begint. Oké, ga ik dit even lezen? Dat is handig. Ondertussen ga ik even kijken, want we hebben hier de chestkamer. En ik wil eigenlijk ook heel graag dat rauwe vis. Want die ocelot was handig voor creepers en ik wil geen creepers. Dus ik moet gaan vissen, dus hebben we water nodig. Dus dacht ik van, hé, waarom bouw ik niet gewoon meteen een soort van zwembad? Dus ik dacht, nou, ja, weet je wat, ik ga hier geen farm bouwen. Fuck die farm. Kan mij dat dan schelen, want ik heb daar een dorpje in de buurt en daar is toch wel een farm. Dan ga ik gewoon hier zo een soort zwembadje maken. En dan haal ik dat water, laat ik hier lekker staan. En dan zoek ik meer water. En dan bouw ik dat hier eromheen. Dus, Joost. Ja, wij gaan sorry, vandaag... ik was even compleet aan het lezen. Maar maakt, ja, niet uit. Maakt niet uit, hoeft het ook helemaal niet te horen. Wij gaan dus hier een zwembad bouwen. Ja. En we gaan hier zo een soort van chestkamer bouwen. Ja, en dat gaat hier dan. Ja, je mag een gewoon shit pakken uit de kist die je nodig hebt. Er staan op sommige kisten staan een naam van een persoon. Ik zou zeggen, pak daar maar niet iets uit, want als ze het doorhebben, dan worden ze misschien wel boos. Ja, maar man, tot nu toe is Enzo de enige met een pickaxe. Die kun je zelf maken, want we hebben best wel veel iron, we hebben wood, we hebben... Eigenlijk hebben we best wel veel stuff, al zeg ik het zelf. We zijn best wel goed ziet bezig. Er goed uit. Ja. Ziet er goed uit. Het is alleen niet gesorteerd, dus ik was echt compleet een beetje verward met wat ik moest doen, maar oké. Ziet er goed uit, Milan. Je bent goed op weg. Dat dacht ik. Wij gaan ook trouwens even meteen door naar de volgende reactie, terwijl Joost bezig is. En die volgende reactie komt van Gwyn Senna. En die zegt, je kan kijken bij die villagers, geen idee hoe je het schrijft, of ze met je willen ruilen voor die emeralds, ook geen idee hoe je het schrijft, like zodat Milan dit ziet. En dan een reactie van Bram O. En die zegt, yo, gewoon Senna, het kost 0,35 seconden om te kijken hoe je het spelt op Google. Ja, Senna. Als je niet weet hoe het schrijft, dan kan je toch ook gewoon googlen? Ja, maar misschien is dat meisje wel dyslectisch, weet jij veel? Ja, ben je dom of zo? Dan kan je toch gewoon googlen? Wow! Arme Senna! Nu huilt ze in een hoekje, Milan. Kijk wat je gedaan hebt. Shit, Senna, sorry man, sorry. Goed, kijk eens beter. Nee, maar het was een hele leuke reactie, vond ik. Ik moest er wel om lachen. Je kan het inderdaad gewoon googlen, dus ja, het hoeft niet... Als je niet weet hoe je het schrijft, google het dan gewoon. Dat kan. School, waar is het goed voor? Maar het is niet erg dat je niet weet hoe je het schrijft. Dat is helemaal niet erg. Ik bedank je heel erg voor je reactie. En ik kan inderdaad die emeralds even gaan traden bij de villagers. Alleen, waarvoor dan? Waarvoor zou ik dat moeten traden?
Nou, het ligt er een beetje aan wat die villages aan te bieden hebben. Want elke village biedt wat anders aan. Ja, kom, ga mee. Okay, ja, we gaan even naar die villages toe dan. Is goed. Dan gaan we even kijken wat... Kijk, maar hier heb ik een dorp gevonden. Oh, dat is nice. Ja, hè? Heb je hier ook al een code gevonden? Ja, ik heb hier een code gevonden, ja. Dope. Okay, cool. Even kijken, villager. Deze geeft papier emerald. Enchanted book silk touch. Mm-hmm. Nee, niet zo boeiend. Die andere... Die andere kom ik niet bij, die zitten te ver weg. We moeten even iets kapot maken. Mogen we iets kapot maken hier, of is dit te heilig om te slopen? Tuurlijk mag dat, maar ik doe het wel van boven even. Oké, okay, slim. Aan het ontsnappen zijn, dat is wat handig. Ja, daarom. Deze. Tikkie! Hey! Hey! What the fuck, man? Dan zit ik hier... Oh, man. Oké, okay, even kijken. Wat is deze? Rotten flesh. Gold. Nee, is ook niet interessant. En deze, die heeft... Oh, die is hetzelfde. Oh, dit is gewoon letterlijk hetzelfde. Ja, dat is echt fucking kut. Oké. Okay. Dat is nutteloos. Oké. Okay. Ja. Kom er maar weer uit en doe ik hem weer dicht. Thank you very much. We hebben nog meer villagers. Want hier. Hele dorp zit vol. Ja. Hier hebben we er 5 in elkaar. Oh, een schep. Je kan hier een schep en een fortune 1 krijgen. Dat is misschien nog wel enigszins nuttig. Ja, en kool. Ja, maar dan moet je kool voor emeralds zetten, niet andersom. Wat hebben we aan een iron shovel met fortune 1 erop? Nou, ik weet niet of er heel veel items zijn die je krijgt met die je kan krijgen met een shovel, maar met Fortune krijg je, als het goed is, meer geluk dat hij een goed item is, of, I don't know. Of was het zo dat als je hem dan gebruikt, dat hij dan, dat je dan 2 of 3 items kon, dat je kan krijgen, dat je de kans had dat je meerdere items kon krijgen? Volgens mij is dat het. Ik weet het niet. Ik zie trouwens wel echt een goede trade, Milan. Je kan hero je shit ruilen voor een leren broek. Ja, een leather, ik zie het. Wauw. Oh ja, en leather pants ook, wauw. Ja, zeker. Goeie, en bij die andere kerel kan je nog arrows krijgen. Misschien ook nog wel leuk, maar ik denk niet dat je het nodig hebt. Die andere arrows? Bij deze? Ja, ja, nee, die string. Rechtergast. Oh, string voor emeralds en emeralds voor arrows volgens mij, toch? Ja, maar string is wel handig, want die hebben we nodig, want ik moet een hengel maken. Oh shit, oh ja, tuurlijk, dat is wel slim. Ja, dus ik doe gewoon... Oh, kut. Ik doe, hè? Dan maak ik een arrow. Is het, nee, hij biedt aan string voor emeralds, Milan. Jij kan string ruilen voor zijn emeralds. Oh, wat stom van mij. Oh mijn god, ik ben echt retard. Waarom doet hij dat nou dan? Ja, daarom dacht ik ook al van, wacht, wat? Waarom doet hij dat? Maar hij heeft ook strings nodig. Hij wil ook gewoon een visengeltje maken. Ja, fuck hem. Hij mag niet vissen. Ik wil vissen. Ja, maar, domme. Ja, oké. Vervelend, man. Ja, dit is chill. Dan heb je meteen eten voor jezelf. Ja, inderdaad. Ik denk, dan gaan we het even nu groeien. Ja, heel slim. We moeten ook iron buckets natuurlijk hebben, want we moeten dat water hier zo weghalen eigenlijk. Ja. Eigenlijk. Of we moeten even water ergens zoeken. Slim. Ja, ik heb wel een en ander waterfonteintjes gezien, maar ik denk dat we beter voort kunnen gaan met onze zwembad. Je bedoelt om het water te verplaatsen? Ja, we moeten het water allemaal inderdaad verplaatsen naar het zwembad wacht, toe. Wacht, hier. Watch this. Let me do this. Even kijken. Is dit niet infinite zo? Hoe maakt hij ook weer zo'n infinite pooltje? Dan moest je 4... Was het 2x2 of 4x4? Nee, dat werkt niet meer. Hebben ze dat gefixt? Ja, volgens mij is dat gefixt, toch? Zo'n infinite pool. Of niet? Oh shit. Ik heb al lang Minecraft mee gespeeld. Dat dacht ik hoor, dat dacht ik. Ja, we kunnen het al proberen om met dit water hier dan een infinite pool te maken. Maar ik weet dat je 2 watersources nodig hebt om 1 infinite pool te maken. Ja, maar ik vind het heel cool. Ik vind het heel cool dat water daar van boven komt. Dus ik wil dat eigenlijk zo houden. Oh ja, dus dan gaan we dat niet gebruiken. Nee. Cool. Liever niet. Dan moeten we echt eventjes naar een andere plek toe om op zoek te gaan naar water. Ja. Even kijken, ik vind het wel cool trouwens. Hier heb je die stone... hoe noem je dat? Stone bricks. Ja. Als we dat nou, die muur, helemaal stone bricks doen. Ik heb daar de dirt even weggehaald, zodat we die stone bricks erin kunnen knallen. Maar we dat hebben cool. Volgens mij niet echt stone bricks. Dus we doen wel gewoon even wat cobble in de oven. Ja, dan krijg je stone bricks, toch? Ja, dan krijg je stone. En die stone moet je dan in een... gewoon in je inventory ding doen. Met zo'n shissel, toch? Of, nee, met z'n vieren. Gewoon 4 naast elkaar. Vier. Ja, oké, ik weet het alweer. Ja. Ik moet eventjes mijn Minecraft knowledge weer een beetje opspicen. Wow, de paard wordt echt wild. Hallo, paard. Nee, dat is prima. Dat is helemaal prima. Oké, ja, ik zie het al. Ja, goed bezig, Milan. Flinke kooksessie hier, dan. Ja, toch? Moet alleen Don zijn kist even verplaatsen, denk ik. Ik weet niet of dat mag van Don. Hey, Joost. Dat is wel een beetje gevaarlijk. Welkom bij 24 Kitchen. Vandaag koken wij steen. Oh, wat voor steen, Milan? We koken steenbricks. Oh, dat is wel mooi. Heb je ze lekker gekruid? Ja. Peper en zout en zo? Ja, nee, en paprika en lekkere dingen. Ja, nee, dat kan gewoon weg, dat van Don. Moet je alleen even onthouden wat erin zit. Oké, wacht.
Dan... Doei! Oh, oh. Wat de... Gozer, dat werkt niet zo bij een chest. Shut up. Doei! Je hebt echt lang geen wankerveer gedaan, inderdaad. Ja, ik deed eigenlijk alleen maar mee met de bulldog en dan heb je alles ingespant, hè. Dat is gewoon heel anders dan de survival. Ja, dat klopt, ja. Ja, oké, maar ik heb donze spulletjes. Dat, ik kan het verplaatsen. Oké, top. Kijk, dit is goed. En dan wil ik hier nog eigenlijk dit helemaal stone bricks hebben. En dan... Waarom heb je dit nou weer dichtgegooid met dirt? Wat? Nee. Ik heb nergens dirt geplaatst. Hoe kan dat nou? Ik had toch hier zo'n soort van gat gemaakt? Ik weet het niet. Ik heb... wacht, waar? Hier zo. Yep. Waar ik sta, in die chestroom. Oh, Heb je die dirt dichtgeplaatst? Oh, nee, dat zat er al. Ik heb daar... Hier zat nog een blok voor dat ik wel heb weggehaald. Want die kwam de dirt eruit. Oh, hè? Huh? Oké. Nou, ik dacht dat ik het leeg gemaakt. Want ik wil hier natuurlijk die stone bricks dan hebben. Ja, precies. Zo. Kijk hier, ik heb donse meuk hier geplaatst. Milan? Waar is hier? Oh, ja, maar is goed, is goed. Hier staat ook letterlijk donse meuk. We moeten toch die stone bricks hier eigenlijk plaatsen, dus... En dan is ook die zo. Kist dan komt naast die chest, in die chestkamer. Ja, oké. Okay. Ik maak alvast eventjes die stone bricks. Ik kan er als goed van een paar maken. Is ja, kijk eens cool. Aan. Ik heb er al... Oh, dit zijn er al meer dan genoeg, Milan. Hier, jij mag de eer hebben om de bricks te plaatsen. Hebben we te veel? 57! Oh, nice! Hey. Dat moet wel genoeg zijn, toch? Ja, fucking chill. Lego. Oké, dus hier... dit laat ik zo. Dit vind ik wel cool staan. Oh, dan wil ik dat hier achter eigenlijk ook. Dat blokje bedoel je? Ja, ik vind dit wel heel cool. Zo dat ik zeg maar zo'n soort van opening daar heb, waar je dan die torches in kan zetten. Oh ja, dat is wel dope. Dat ziet er cool uit. Ja, dan moet je dat eigenlijk overal doen, hè? Ja. Ja, eigenlijk wel, ja. Ik weet niet wat dit is. Plop, die mag weg. Oh shit, er zit er nog één achter. Ja, kan je erbij? Ja, ik kan erbij. Nice. Plaatsen. Nice, u. Oké, cool. En dan moeten we hier boven ook nog een hele richel weghalen of hoe ga je het doen? Oh, je gaat het zo doen. Oh. Ja. Okay, wacht, laten we dan deze muur nog even weghalen, dan hebben we iets meer ruimte. Dat is denk ik wel handig. Anders is het wel echt een hele krabbe opslagplaats. Ja, maar ik denk ook niet dat ik heel veel nodig zal hebben. Gok ik. En je kan altijd nog omlaag, want ja, underground, hè? Ja, precies. We kunnen zo ver omlaag als je wil natuurlijk. Daarom. Oké, dat ziet er goed uit. Oh ja, de achterkant moet natuurlijk ook nog weg. Oké, en dan deze even... Oh. Oh, nee, dat wou ik niet. Ik wil... There we go. Ja, dat wou ik. Goed zo. Oké, dan kunnen we daar weer meer spullen kwijt. Meer steentjes, kijk. Zo. En dan deze tegenaan. Ik denk dat ik net genoeg heb. Ja, en anders kunnen we nog een extra lading bijmaken, want je bent nog aan het koken. Bij 24 Kitchen. Ah, oh, ik heb precies genoeg. Ik heb nog één over. Serieus? Wauw, ja. Damn. Nice. Okay, ja, je kan de vloer eventueel nog doen, hè? En dit muurtje kun je misschien nog een stukje aanlengen, want het is ook nog wel aan de korte kant. Dat klopt, ja. Daar heb je gelijk misschien. In. Dat kunnen we zal ik nog wat extra maken dan? Ja, nee, dat kun je ook wel doen. Is prima. Oké, maak ik wel wat extra. Om dit even wat cooler te maken. Want dit heb ik al zo gevonden, hè, dat met die stone bricks. Oh, echt? Dat is wel nice. Dat heb ik al... Is dat dan niet deel van het dorp? Nee, dit was een hele andere gang die ik ineens vond. Oké. Oh, geen eieren. Ik heb jullie reactie vorige keer natuurlijk al gelezen van dat hier gras onder moet. En toen zei iemand van, ja, maar je hebt helemaal geen boommeel nodig voor dat dirt om de gras op te zetten. Nou, dat heb je zeker wel. Dus ja, ik moet eerst nog wel een boommeel vinden. En dan moet je dus gewoon een skeleton killen. Ja. Ben je al mobs tegengekomen, Milan? We zijn al mobs tegengekomen. Enzo is al één keer dood gegaan door een mob. Dus nice. Ja, fantastisch. Doet hij goed. Inderdaad. Maar dat betekent dus, als je die mobs kan killen, spiders krijgen bijvoorbeeld weer spinnenwebben van, die je kan gebruiken voor je hengel. En skeletons voor dan de boomiel. Ja, toch? Klopt ja. Maar die moeten we nog even zoeken. Ja, nou, misschien is het ook nog wel een uitdaging om even te doen, om eventjes snel wat mobs te slayen, als het ware. Ik ben helemaal niet zoveel mobs tegengekomen eigenlijk, helaas. Echt. Ik ben één mob tegengekomen, daardoor is Enzo dood gegaan. Ja, echt iets van 3 mobs of zo in totaal ben ik maar tegengekomen. Echt heel weinig. Oh, wauw, oké. Nou ja. We zien wel wat we tegenkomen. Hier, moet je dan checken. Hey. Ik heb de vloer gefixt. Ik vind dit trouwens een beetje vervelend, zo. Oh, dat hij nog gaat was net iets te lang, dus oké. Ja, dat is even een probeerdingetje. Even kijken. Dan kunnen we dit misschien zo aansluiten. Als bodem. Oh ja, slim. Ik heb er nog 5. Ik heb er nog 29. Oké. Okay. Ja, top. Zo. Ja, zo denk ik. Ja, dat is mooi. Dit is mooier inderdaad.
Ik heb trouwens ook nog steeds hele slechte armor. Ja. Ik zal ook even wat betere armor maken, want jij hebt ook al... Jij loopt in betere armor als ik. Ja, ik had even sneaky een setje gemaakt voor mezelf. Alleen chestplate en leggings dan, maar... Yep. Ik denk, ja, ik bereid me toch wel voor. Ik wil niet dezelfde dood als Enzo tegemoet gaan. Dus ik bereid me wel een beetje voor. En je hebt ook helemaal geen dinges. Geen voeten. Nee, ik denk, ik maak alleen leggings en chestplate. Anders is het wel zo duur. Ik denk, Joost doet even de aflevering mee. Nakt gelijk al mijn iron, weet je wel. Dus Dat maakt niet uit. Oh, oké, cool. Die vinden we weer genoeg. Want we hebben 2 stacks iron, best wel veel. Oh ja. En anders doe ik wel jouw leren meuk aan. Als een soort van... tijdelijk setje. Hoppakee. Look at me. Hey. Beautiful. Chill. Gezellig. Oké, top. Even kijken. Emerald kan weer terug. Dan moet ik even wat extra eten hebben. Neem ik die appelsol mee. Of eigenlijk heb ik dan... Nee, ik maak wel even brood. Iets meer brood. Rup, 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 rup. Brood. Brood. Is dat genoeg? Denk ik. 8 brood. 10 meloenen. Ik, heb jij ergens een boom geplaatst of zo? Of een boomfarm? Een boom is daar, in dat dorp achterin geplaatst volgens mij. Dacht ik. Ik neem nog even wat oak saplings mee, zodat ik een nieuw kan planten. Want we hebben hout nodig voor de chesten natuurlijk. Daar heb je een zeer goed punt. Want er is niet heel veel hout. Dit is gevonden, hoef je niet naar te zoeken. Oh ja. Dit was dat. Oké. Als je dit aanraakt, verband ik hem. Oké. Wat moeten we nu doen? We moeten nu eigenlijk even... Chesten, toch? Nee, water halen. Oh, ja, er is hier in ieder geval water bij deze farm. Maar dat is een beetje zonde om weg te halen, want dan werkt de farm niet meer. Ja, daarom. Dus het is even 3 emmertjes water halen. Hoe maak je ook weer een fucking bucket? Als het goed is met 3 iron in zo'n V-formatie. En anders al de hele onderkant met iron. In zo'n V-formatie. Oh ja. Hey. Zie, ik weet nog wel wat, jongens. Hè? Stop maar met zeiken in reacties. Ik kan nog wel iets. Oké, nice. We nemen 6 emmers. 6? Zo. Is dat niet te weinig? Ja, oké. Ja. Als jij zegt dat de Infinite Water Source niet meer werkt, dan is het wel nodig om zoveel mee te nemen, ja. Voor de zekerheid. Ik heb er 8, boeien. Oké, 8. Dan gaan we op zoek naar water. Goeie. Ik heb zelf nog eventjes wat bomen geplant hier, ook. Oké, ja, want ik ben nog niet die kant op geweest, dus we kunnen meteen die kant op. Oh ja, slim. Is goed. Dus je kan daar mooi blijven, als je wil. En als je... Oh, ik ben net terug. Heb je hout? Ja, ik heb 48 birch wood planks. Top. Neem dat mee, want je weet me nooit. Oké, ja, cool. Ja, ik wil daar chesten van maken, maar dat kan ook later. Oh, en torches? Ik heb 5 torches. Oké, ik heb helemaal... hoeveel heb ik er? Ik heb 15. 17. Oh, dat is veel te weinig. Veel te weinig. Ja, als we echt op avontuur gaan, hebben we wel meer nodig. Ja, dat is waar. Maar heb je nog kool om het te maken? Want ik zie niet kool in de chest zitten. Nee, in de furnace. Oh, in de furnace, ja. Of course. 16, 33. Ik ga trouwens jouw kooksessie even uitzetten. Want dat is een beetje zonde van al het kool wat we nu aan het verbruiken zijn. Ah joh, kool kom je denk ik zoveel tegen. Ja, denk je? Ja, denk ik wel. Ja, maar we hebben nu ook heel veel stone, zeg maar. Ik weet niet hoeveel bricks je nog wil maken, maar... Weet ik niet, maar het zou wel vet zijn als het later natuurlijk helemaal rondom de bricks is. Dus, oh ja, boeien, laat me mooi gaan. Komt helemaal goed. Cool, waar gaan we heen, Milan? Welke kant op? Oké, hoeveel heb ik nu? Ik heb er nu echt superveel. Ik denk die kant op, want ik ben deze kant nog niet op geweest met iemand. Zeg maar richting het dorp. We hebben wel nieuwe coördinaten gekregen, maar ik wil nog niet meteen naar die coördinaten toe. Ik wil nu eerst even wat, wat meer gaan ontdekken. Ja. Als jij nou deze pakt... Oh nee, want dat heeft geen nut, hè. Want nee, dat maakt niet uit. Ik wil zeggen, van misschien komen we diamond tegen, maar we zitten veel te hoog voor diamond. Ja, oké. Dat is... welk niveau was het ook weer? Moest je dan zitten op min nog wat of zo, toch? Nee, op 11, 12. Daar zit diamond. Oh, ja. Ja, dat is ook zo. Ik zit nu eventjes op F3 te kijken op welk niveau we zitten. Oh shit. Ik had een nieuwe pickaxe moeten meenemen. En die van mij is ook bijna een stukje. Oh. Misschien moet ik een diamond maken, want ik heb 4 diamond. Ja, het eerste wat ik altijd maak als ik diamonds vind is inderdaad een betere pickaxe. Omdat je dat eigenlijk wel het meest gebruikt van alle items. Ja, hè? Dus dat is misschien wel handig. Oké, laat ik dat maar doen. Maak jij even een diamond pickaxe? Zal ik anders een andere kant op graven? Een beetje meer naar rechts of naar links of zo? Of wil je echt recht doorgaan? Nee, dat is goed. Naar rechts of naar links. Dat is prima. Okay. Want dan hebben we meer kans op een soort van cave. Want ik wil eigenlijk een cave tegenkomen. Oh, wacht. Ik weet waar heel veel water is. Nee, kom maar deze kant op. Ik weet het wel. Milan, ik heb een cave gevonden. Echt?
Ja, er is hier lava en alles. Nee. Ja, serieus. Oké, okay, lol. Ik wou net zeggen van ik weet waar, waar water is, maar... Ik heb hier ook paddenstoelen gevonden. Oké, okay, ik maak even snel een pickaxe. Oké. Okay. Ik kijk eventjes waar dit uitkomt. Oh, ik heb iron. Hallo. Mijn eerste diamond pickaxe. Nice. Dat is wel een mijlstoontje dit dan, hè? Een mijlpaaltje. Dat is wel chill, ja. Oké, okay, ik ben flink iron aan het verzamelen inmiddels. Oh, je hebt iron gevonden? Ja, ik heb iron gevonden. Hey. Oké, okay, relaxed. Kom maar aan. Wat voor soort cave is het? Zo'n echt... Oh, hier is mijn... Nou, je ziet het meteen al, denk ik. Als je doorgaat, helemaal naar het einde. Dan zie je ineens een gat naar links. En ja, ik weet niet, er zit hier een lavapool. Lava? Ja, er zit hier lava, ja. En lava betekent het meeste goede shit. Dus ik ben wel op zich benieuwd wat daar zit. En paddenstoelen die naar beneden gaat en een soort van gang, eigenlijk. Ja, het is een gang. Oh shit, het gaat echt ver door, Milan. Oh, die beer. Ja, maar het gaat ver door. Holy shit, wacht eventjes. Ik wil heel graag verder, maar ik denk dat ik je kwijtraak. Oké, okay. Milan. Ik kom eraan. Ik word veel te gretig, je moet meekomen. Oh, hey. Ja, hoi. Kijk eens aan. Okay. Oh, dan moeten we daarboven even... is dus lava. Zo, eerste. Anders raken we de ingang kwijt, ben ik bang. Ja, dat is inderdaad wel slim. Kijk, daar, als je daar kijkt, Milan. Ja. Daar is een gang die verder loopt. Maar dan gaan we meer naar boven toe, wat eigenlijk op zich wel een idee is om te doen. Maar we kunnen, als ik hier verder kom... Nou, boven is niks, hè. Het is allemaal bedrock. We kunnen niet helemaal naar boven. Okay. Dat is waar. Kijk, hier al heb je nog een heel pad wat helemaal die kant op doorloopt. Zie je? Dat is helemaal donker daar. Oh, shit. En we kunnen hier ook nog naar boven toe. Daar zit ook nog heel veel iron, zie ik, en coal. Ja, zullen we gewoon even wat iron meenemen en dan zien wat we tegenkomen? Ja, is goed. Ik heb geen torches meer, dus jij moet het even het verlichtwerk doen. Ik heb hier wat torches voor je. Hier is een hele grote open kamer. Ik moet alleen... Beneden. Oh, ik ga echt de weg kwijtraken, ik weet het zeker. Hier heb ik torches voor je. Kijk, deze balie ziet er wel een beetje uit als een soort van beacon, dat we weten hoe we terug moeten komen. Hallo, welkom, wat kan ik voor u doen? Ja, wat als we nou hier even iets opvallends neerzetten? Zoals een... Gewoon een cobblestone toren. Ja, juist. Zo. Oh, ik plant hem echt voor mijn neus. Juist, ja, kijk, dit is relaxed. Dit herkennen we. En dan moeten we hierheen. Ja, gewoon die kant op en dan ga je naar buiten. Ja. Oké, top. Cool. Dan ga ik hier naar boven dan? Ja. Okay, dan ga ik naar beneden. Top. Kijk wat we hier kunnen vinden. Ik neem ook dat kool mee, hoor. Dat is altijd wel handig. Je weet dat je een torch in je andere hand kan houden, hè? Ja, dat weet ik. Ik kan hem in je offhand houden en dan kan je daarmee plaatsen. Oh, oké. Okay. De Don die wist dat nog niet namelijk, dus vandaar. Oh, echt niet? Oké, nee, dat wist ik wel. Ik heb nog wel wat minigames gespeeld in de nieuwe 1.9, dus... Oh, en daar kan dat ook? Ja, dan kan je bijvoorbeeld een bow in je andere hand doen en een zwaard in je andere hand. Dus dan kan je supersnel schieten en slaan. Oh, dat voor Skywars en dergelijke is dat heel leuk. Oké. Okay. Is dat niet heel erg OP? Ik weet niet, iedereen kan dat, hè? Dus ja, als iedereen het heeft. Ja, oké. Okay. Ja, oké. Dan is het niet OP. Sjokker, jongen. Mijn cirkeltje komt weer uit waar jij zat, zeg maar. Dus dat was niet heel veel nieuws. Het was niet heel groot? Nou ja, het was een grote open plek, maar er zat niks en één gang en die kwam weer terug in jouw pad, dus ja. Oh, ik ben nog wel iets verder, hè? Nu. Oké. Okay. Ik ga nu nog dieper de grond in. Oké, dit loopt dood. Oh, ik neem gewoon alles wat ik kan vinden en dan zie ik wel wat ik terecht kom. Oh. Wat vind jij, Milan? Ik ben bij bedrock, ik hoor water. Wat, serieus? Oh, water is goed, dat hebben we nodig. Ja, boven de bedrock zit dat water. Ja, maar hoe wil je daar komen? Ja, niet, verdomme. Ja, man. Ik hoor overal water hier, maar het spettert naar beneden, maar het is allemaal bedrock, man. Kan je niet een andere route vinden ofzo, dat je daar kan komen? Nee, want het is bedrock. Het is bedrock, Joost. Het is de top. Ik kan er niet uit. Ik ben gevangen in deze wereld. Oké, ik snap het, Milan. Ik snap het. Je moet die codes hebben om eruit te komen. Ik snap het. Dus ik kan niks dan, man. Dus er is geen omweg. Oké. Cool. Kom dan maar weer terug en mijn al het iron wat hier zit. Ben er alweer. Ah, what the fuck? Ik schrok me rot. Ja, nee, niet leuk. Ik zit hier vet geconcentreerd te hakken. Ik denk in één keer komt er een skeletje aan of zo, maar jij bent het. Ja, man. Oké, we gaan nog even dan... We gaan naar die andere kant, want daar is water. Daar weten we in ieder geval wat we hebben. Oh, waar ga je heen? Ja, ik hoor hier allemaal water, Milan. Ja, dat zeg ik. Oh, ja. Oh, dit was de plek waar dit je is was. Dat water. Ja. Geef me eventjes 10 jaar. Ik ga hier doorheen. Oké. Nee, maar bedrock kan toch niet kapot gaan? Nooit? Nee, het kan niet stuk. Nee, hè? Dan moet je speciale magische krachten hebben of zo, wil je dat kapot maken, anders kan het niet. Ik neem een muschoentje mee, ik weet niet wat ik eraan heb.
Oh ja, ja, kun je mushrooms, je kan een potions en mushroom stew van maken. Dat is op zich wel nuttig, enigszins. Ja, ik zou niet weten waarvoor. Eten. That's it. Ik denk, die potions hebben natuurlijk wel bijwerkingen. Dat is misschien wel iets, maar voor de rest eten. I guess. Ik denk dat onze cave ten einde is gekomen. Oh ja, ik was al zeker. Ik was helemaal tevreden met de cave, dus ik ben alweer thuis. Oh ja. Ja, ik wil eigenlijk eerlijk nog even kijken wat er aan de andere kant van het lava zit. Dus dat ga ik nog even doen. Oké, doe dat. Oh nee, dat komt compleet op dezelfde plek uit waar we net waren. Great. Die daarin. Even kijken, ik doe even de blocks een beetje gescheiden. Klein beetje gescheiden, gewoon hier. Klein beetje. Klein beetje. Oh ja, chest moeten we hebben, maar we hebben hier buckets, dus ik ga even water. Als jij nou chester gaat maken en je plaatst die chester op een tactische... Oké, Milan, ik heb een nieuwe plek gevonden, zit een skeleton hier. What? Ja, ik heb een skeleton gevonden. Oh shit, ik kom eraan, want we hebben wat nodig. Ja, de cave system was blijkbaar niet doodlopend, ik heb nog een nieuwe plek gevonden. Ik heb alleen geen pickaxe meer, dus ik kan niet echt veel. Ik kom eraan. Oké. Waar zit je? Okay, ik ben bij de beacon. Bone hebben we nodig en strings. Ja, daarom. Dus als ze die skeleton killen, misschien dropt hij wel een boog of zo. Dat is ook onnuttig. Oh, ik hoor hem hier. Hoor je hem? Ja, ik hoor hem. Wacht, waar ben je? Ik weet niet waar ik ben. Je bent al in de cave, of niet? Ja, maar ik ben bij... Heb je de beacon weggehaald? Nee, ik zit bij de beacon. Ik zit echt serieus op. Ik sta er nu op. Huh? Bij de ingang van de cave. Waar we net naar binnen gingen. Daar. Ja, hey, hi. Hi, oké, cool. Let's go. Want ik kwam dus achter, dat ik zag hier al in één keer nog heel veel iron. Ik denk van, dat heeft niemand waarschijnlijk vergeten mee te nemen. Of ik ben hier ook nog niet geweest. Maar toen liep het hier nog helemaal zwart, zie je? Oh, dit heb ik helemaal niet gezien. Nero, skeleton, fuck you, bitch! Hij is dat. Nou, je moet ons de beurt ook moet je slaan. Hè? Je moet slaan en dan moet je wachten en dan moet je slaan. En tot dat balkje weer voorbij is, zeg maar. Ja, dat hele systeem vind ik nog steeds kut, maar ik snap je. Oh. Heb jij nog wat van hem gekregen? Nee. Ja, ik ook niet. Dat is wel mega kut. We hebben gewoon helemaal niks. Hij dropte niks. Hoe kan dat nou weer? Elke maar dan zie je wel weer een nieuwe lava pool. Au. Over lava gesproken. Je springt er volledig in. Oh shit. Okay. Ik ga nog even verder, Milan. Het gaat nog helemaal door. Dat vinden we handig. Je bent een lopende torch. Handig toch? Lekker licht. Ja. Dit is hem. We kunnen hier verder graven. Gewoon zien van wat we tegenkomen. Ja, best. Ik moet er wel even een nieuw pickaxe halen. Of heb jij je iron pickaxe erbij? Nee. Dan ga ik even een nieuw pickaxe halen. Dan moeten we even terug. Weet je wat? Dan ga jij met de chester kamer aan de gang. En dan ga ik die dat water even halen. Oh ja. Because I know where the water is. Good. And then we can begin de soort van zwembadje dingetje. Ik hou wel van een soort van zwembadje dingetje. En dan kunnen we daarin vissen als we een string hebben. Want dan moeten we ook nog hebben een string. Ja, dus hopen dat... Ik weet jammer dat die skeleton niks dropte. Hè. We hebben ook geen spinnen gevonden, dus we hebben ook niks aan. Ja, misschien dat je ergens een soort van dark room moet maken. Zonder torches, weet je wel. Dat we spullen in kunnen spannen. Oh, dat is best wel slim. Handig. Werkt dat gewoon dat je gewoon een kamer maakt heel groot of zo? Of moet er ook een spanner dan in? Ik weet niet. Ja, een spanner maakt het versneld proces natuurlijk wel. Hè. Als je een spanner hebt, dan spannen ze natuurlijk. Maar ze spannen ook gewoon wild in donkere ruimtes. Daar moet je eigenlijk alles verlichten met torches, zodat je geen nieuwe beesten spannen. Dat is het idee. Dus als jij gewoon een grote ruimte hebt met geen torches, neem ik aan dat er beesten zullen spannen? Ik weet het niet. Een twijfelachtige stem? Ja, ik weet het niet. We zullen het zien in de reacties of dat zo is. Ja, inderdaad, jongens, help ons een beetje met dit. Misschien dat jullie het weten. Ik weet het. Reacties weten alles, hè? Meestal de mensen die kijken, er zijn altijd fucking slimme mensen bij die alles weten daarvan, ja. Ja, daarom. Dus dat komt wel goed. Ik ga eventjes die chest maken, Milan. Nou, het ziet eruit dat je gelijk hebt met een infinite source, want dit is ook een infinite source van water. Waar ben je nu? Oh, daarboven. Nee, ik ben een andere kant op gegaan, waar ik met Enzo volgens mij een gat heb gegraven. Of met Don, ik weet het niet meer. Nou, als jij al het water mee, als jij al je buckets kan vullen met die infinite water sources, ja, dan is het goed, toch? Heb ik. Nice. Dus, we kunnen hier even iets gaan maken. Dat klinkt goed. Laten we ook wat dieper doen, dat is ook wel cool. Ja, je moet natuurlijk geen poederbaadje hebben. Je moet wel een beetje hele lichaam erin kunnen doen. Ja, moet wel een cool iemand. Cool zwembad zijn waarin je kan onderdompelen. Cool iemand hoor mij dan. Een cool zwembad zijn waarin je kan onderdompelen. Oh, ja, precies. We moeten wel iedereen jaloers maken op het zwembad. We kunnen niemand jaloers maken, want niemand kijkt. Ja. Oh man.
Niemand kijkt in onze ondergrondse wereld. Zo zielig. Kom maar goed. Oké. Okay. Ah ja, daar zit er... lijkt er meer op. Zo, denk ik. Ik weet het niet. Ja, is we hem zo groot maken of wil je hem nog even iets groter maken? Dit vind ik prima. Ja? Okay. Ja, denk ik wel. Oké, nou moet je nog even zorgen dat het water recht blijft lopen. Dat is nog wel het best. Ja, ik zou niet weten hoe. Ik gooi al mijn buckets erin, maar... Meer bij die randjes moet je dat altijd vullen, weet je wel? Bij de plekken waar je het ziet stromen. Daar moet je dan gaan klikken. Oké. Zal ik doen. Ik ga even meer water halen. Cool. Heb jij dat stone meegenomen? Oh, dat heb je in de stone chest gegooid. Oké, there we go. Ja, ik heb het allemaal in één chest gegooid. Cool. Ja, ik wist nog niet dat er een sorteersysteem was, maar nu wel. Wat wist je niet? Dat je een sorteersysteempje had gebouwd met chesten. Nog niet, maar dat wil ik eigenlijk wel langzamerhand een beetje doen, zeg maar. Ja, dat is natuurlijk waar we dat voor bouwen, maar ik had niet verwacht dat je de steen, zeg maar, in een aparte kist hebt gedaan ten opzichte van de rest. Ah, aha. Oké. Oké, ik maak in ieder geval je zwembad een beetje wat mooier, want ik heb niet genoeg hout om de kisten af te maken. Ja, ik weet niet met wat we het mooier gaan maken. Met wat gaan we gebruiken in godsnaam? Ik ben het nu aan het doen met die stone bricks die we net gesmolten hebben. Oh, hey, dit is dope. Ja, zeker. Ja. Dan wil ik de binnenkant ook nog helemaal gaan doen. Dat is denk ik wel het beste. Oh, hier even alles weghalen. Ah, je kan natuurlijk langzaam... Je dikt natuurlijk langzaam onder water. Wacht even. Daar en... Daar. Kijk mij bewegen, Milan. Ik zit vast in de stroming. Help. What the fuck? Dit doe ik niet zelf, hè. Handen van het toetsenbord. Ik beweeg niet uit mezelf. Of ik beweeg uit mezelf. Man. What the hell? Okay. Oh ja, dan ga je daar ook doen. Oh, oké. Dope. Ja, dat was mijn idee. Eigenlijk moet je dan iets van glowstone hebben, maar we zijn natuurlijk nog nooit in de Nether geweest, hè? Nee, ik heb nog geen portal, nee. Nee, inderdaad. Want dan had je echt coole lampjes ook in je zwembad kunnen doen. Ja, ik heb nog niet zo heel erg veel daarvan, dat soort dingen. Oh, je kan je gewoon stacken in je inventory en dan had ik gewoon dit kunnen doen. Oh. Aha. Maak nog wat heb ik nog meer water nodig? Ja, het stroomt nog steeds, hè? Ja, maar ja, dat is een beetje in het midden of zo. Ja, ik kan het wel proberen te fixen eventueel, als je laat zien waar het water is. Of je had even water en filter voor die buckets, dan probeer ik het wel. Oké, cool. Gaan we kijken of dat gaat lukken. Ik denk wel dat die fontein ook wel een beetje voor problemen zorgt. Teamwork makes the dream work. Weet ik niet. Ja, we kunnen die ook leeghalen. Of zeg maar even weghalen. En dan daarna pas weer activeren. Ja, precies. Dat is wat ik ook dacht. Dat je eerst even het water fixt en daarna doe je hem terug. Ja. Proberen we dat wel. Oké. Buckets zijn weer gevuld. Nice. I'm coming home. Coming home. Ken je dat nummer? Tell YouTube Milan is coming home. Oh, die kent het nummer dus niet? Jawel, maar ik maak er een parody van. Oh, sorry man. Ik wist dat je een parody man was. Ben ik weer. Cool. Oké. Je hebt je buckets, man. Kijk eens aan. Oké, let me see. Wat ik altijd wel eens deed is, als je... Oh, alsjeblieft. Ik zag het goed uit. Kijk, hier zie je het natuurlijk naartoe stromen. Daar. Kijk, zie je, nu staat het stil. Hoppakee. En hier ook. Kijk, dit ziet er goed uit. Oh, ja, alleen hier nog. Ja, als het goed is... Niet daar dus... Hier. Oké, ja, nu zit het dus in het midden. Wat je dan moet doen is even in het midden een blokje plaatsen. Zo. Ja. En dan even weghalen. Tada. Hey. En het is stil. We hebben niet eens de fontein hoeven weg te halen. Oh, chill man. Hou is mogelijk. We kunnen zelfs nog een fontein ernaast maken. Ja, inderdaad. Dat kan. Zie je dat? Is dat niet vet om daar ook eentje te doen? Wacht even. Prap. Karim. Ja, oh, hij stroomt wel echt heel, hij stroomt wel lelijk. In echt kist, geweldig, dit, echt. Ja, wacht even. Milan, wow, stop. Dit is echt... Wow. Wat zit je nou weer zo sarcastisch te klappen? Dit is echt mooi, dat. Kijk, zie, ik doe het gewoon opnieuw. Wow. Ja. En... Hey, nice, man. Ja, toch? Nou is hij goed. Dit ziet er echt cool uit. Okay, ja, nou, dit ziet er cool uit. Eén blokje. Daar. Nou, En plop, hij is maar... Oh nee, hier nog, aan de rand nog. Oké, wacht. Oh, bijna klaar. Ja, ik zal je even helpen. Die. Cool. Zo toch? Ja. Tadaa! Hey! Oh, misschien deze rand ook nog. Dat ziet er... Ja, het klinkt heel stom, maar het ziet er denk ik misschien beter uit. Oké, is goed. Die. En die. Ik denk dat er wel cool uitziet. Ja, man.
Ja, man. Kijk, je zwembadje is gereed. Fucking cool. Kijk, dan moet je eigenlijk alleen nog eventjes daarboven. Hoppakee. Kijk. Fucking dope. Wacht, ik vul eventjes je piemel in de muur op. Want dat ziet er niet zo mooi uit. Wat? Oh, dit. Ja. Ik heb niet heel veel stone meer, dus even kijken. Die moeten wel... Ik flikker wel even wat in de oven. Was een beetje een vreemd gat. Ja, dat klopt. Even kijken. Waarom zit Kees Knol eigenlijk niet meer vast aan zijn paard? Of aan zijn stonk? Ik weet niet. Ik heb hem daar ergens vastgemaakt. Random. Ik joined de server en ineens liep hij los. Nou ja, weet niet. Okay. Ik denk dat hij dingen is gaan doen toen ik weg was. Kom maar, Casey. Ops, oké. Kees zit vast. Oké, wacht even. Wat moeten we ook weer nou doen? Een string en bone meal. Ja. Nog steeds. Ja. Nog steeds. Wij gaan op avontuur. Ik zie dat je één string hebt al. Dus een begin is er zeker. Oh, deze wil op brood. Nou, die wil kut dingen. Nee, dat is niet te doen. Deze village is kut. Nou, op zich voor eten. Een beetje duur eten, maar... Oké, ik wil eigenlijk nog wat meer chesten bouwen. Ja, ik laat even zien wat voor idee ik in gedachten had. Want je hebt hier in het midden natuurlijk een mooie looproute zo. Ja. Dus als je die kisten zo allemaal op elkaar zet en dan op deze bovenste rij nog een keer. Dan kan je die ook nog steeds open doen. En dan doe je er gewoon telkens een paar op een rijtje naast elkaar. En dan kan je rechts en links zo in de kisten kijken. Zeker weten. En dan is dit midden zo het pad. Ik sta achter dit idee. Ik stem op jouw politieke partij. Yes. Top. Joost voor president. Oké, als jij dat doet, ga ik even snel die stone bricks hier nog plaatsen. Ja. Als soort van grond. Oké. Vind ik wel mooi. Is goed, dan ga ik eventjes wat meer hout hakken. Als hoop ik dat die boom... Hey, er is een skeleton hier! Oké. Waarom zit hij hier, Milan? Dat vind ik eng. Hatcha! Skeleton? Fuck you, bitch! Hey. Ja, skeleton hier. Hij staat gewoon aan het einde van de gang. Ja, dat is relaxed. Chillen. Die hadden we nodig. Hij dropte een arrow. Verdomme, man. Echt? Ja, er spant er eentje en dan hebben we er niks aan. Jezus, man. Wat kut. Jammer. Jammer dit. Oké, even wat meer cobblestone in de oven, hoor. Als we nog de hele vloer daarvan willen, dan ben je nog wel even bezig. Inderdaad. Okay. Zo, stack. Want als ik dit... Dit zijn er vier. Ja. Yeah. Dat duurt nog wel even, ja. Maar dat maakt niet uit. We komen er wel, uiteindelijk. Ik zie daar wat. Kom eens deze kant op met wat steen. Wat voor steen? Gewoon om te bouwen. Steen om te bouwen. Ja. Oh, hé, hier zit ook stone bricks nog in. Oh, die shit had ik helemaal niet gezien. Oh, nog meer. Oh, wauw. Ja, ik kom eraan. Waar ben je, eigenlijk? Gewoon bij het dorp. Oké. Hierboven? Yes. Kijk, hierboven zit een gat. Yes. Ben je daar al geweest? No. Let's go there. Oh, nee, yes. Het ziet eruit als een cave, namelijk. Oh! Huh? Zo, ja. Cool. Hoppakee. Avontuur. Oh ja, nee, ik zie wel dat hier iemand is geweest. Oh, oké. Ja, kijk maar. Wow. Fantastisch, dat was echt wat een anticlimax. Top, man. Goed idee. Ja, weet je, ik zie zo'n gat daar en dan denk ik meteen van, hey, avontuur, maar helaas. Nee, snap ik, man. Kan je ook niks aan doen, hè? Ja, man. Iedereen heeft wel een steekje los in het hoofd. Wat? Hey. Grapje, man. Grapje. Dit doet zeer meer, man. Grapje. Maar wat vind je van het idee Underground Survival trouwens, überhaupt? Ja, lachen. Ik vind het wel geinig dat je inderdaad helemaal ondergrond is het natuurlijk heel moeilijk om bijvoorbeeld licht en water te krijgen. Dus dan zijn die dingen die je eigenlijk normaal in heel veel en grote hoeveelheden hebt, zijn nu eigenlijk super schaars. Ja. En dat maakt het inderdaad wel super interessant om een survival in te doen. Dat is echt leuk. Nou, dankjewel. Ja, vond ik ook. Vond het weer een leuke uitdaging. Ja, zeker. En? Dus dat is wel lachen, ja. En? De map ziet er fucking cool uit. Ik heb de map nog niet gezien. Heb jij een plaatje van de map? De eerste aflevering, daar heb je een trailer. Oh. Hij begint met de trailer, de allereerste aflevering. Dus als je die, als je benieuwd bent naar hoe het paleis er een beetje uitziet, ja, krijg je een klein beetje een preview ervan. Oké. Okay. Of een preview. Jongens, kijk allemaal de eerste aflevering, dan doe ik het ook. Gezellig dan, kijken. Zie je al een beetje hoe dat eruit ziet. Ziet er fucking cool uit. Nice. Ja, heel tof. Ja, ik heb wel wat andere afleveringen gezien. Volgens mij had ik die met Enzo gezien. Oh ja, ja. Dus, maar daar had ik natuurlijk had ik niet echt het gevoel nog van hoe groot is het hier, weet je wel. Maar ik ga aflevering 1 nog wel even kijken, dat is wel een goeie. Ja, nou die trailer is 2 minuten, joh. Dus, daarom. Zie een beetje wat je kan verwachten. Komt goed. Fucking cool. Oké, even kijken. Deze kan nog weg en die kan dan zo. En hier, dit doen we ook weg, maar dan gaat dat sign gaat dan weg. Dan doen we dat even opnieuw. Sign. Oh nee, het paard, doe ik het hier wel op.
Paard. Paard staat weer in de weg, jongens. Kees Knol. Dat was een naam van een kijker die zegt van, ik wil graag dat het paard Kees Knol heet. Dus ik zei, nou, sure, dan doen we dat. Ja, maar niet. Nou, kunnen we eigenlijk ook nog een soort van luxe naam geven aan dit zwembad. Dat we hier een sign plaatsen. Dus heb jij een idee voor wat voor naam we daar kunnen doen bij dat zwembad? Laat even een reactie achter. En dan kunnen we die naam gaan gebruiken voor het zwembad. Dus dat zwembaden hebben toch ook altijd namen? Zwembaden hebben meestal wel een naam. Ja, iets in de trend van het vergat. Of zwembad het paradijsje. Ja, ja, klopt. Dus ik ben benieuwd wat voor naam. Het moet een beetje natuurlijk passend zijn bij het underground... Underground survival. Ja, daar moet het een beetje bij passen. Ja, precies. Dus ik ben benieuwd. Het ondergrondse resort. Dat is een beetje makkelijk. Ja, dat is wel makkelijk. Okay, Milan, ik heb laag 1 soort van bijna af met kisten. In ieder geval, je kan alvast wel een beetje beginnen met gebruik. Het hout is erg schaars hier onder de grond, dus heel veel kisten zullen het niet worden, maar dit is er. Ja, maakt niet uit. Ik kom er aan, momentje, even een scheppie maken. Ja, die. Zo. Hey, chill. Wat is dit? Oh, kut, hebben we niet meer hout dan? Nee, het hout is op. Ja, want we hebben hier nog natuurlijk kisten, hè? Dat moeten we overzetten. Oh, ja. Dat kunnen we op zich wel doen. We kunnen wel mee beginnen. Als behalve deze kisten hier, die moeten blijven, waar een sign boven staat. Oh ja, dat zijn natuurlijk allemaal individuele persoonlijke kisten. Ja, behalve die... Ja, die Don Meuk kan natuurlijk wel mee. Mm-hmm. Even kijken, je kan een soort van sign erop plaatsen, dat je weet wat erin zit. Laten we zeggen, hier, dit is hout. Zo, hout. Ja, het hoeft niet heel erg precies, denk ik, maar gewoon een beetje inderdaad van... Ja, maar hout valt dan bijvoorbeeld ook sticks onder, weet je wel. Ja, en ja. En crafting manier. Tables en fences, dat is allemaal hout. Ja, op die manier. Ik heb trouwens een schep gemaakt van iron en dan weet ik dat het niet zo heel slim is om te doen, volgens mij. Omdat een schep toch heel snel kapot gaat. Maar ja, ik heb zoveel iron en ik weet zeker dat ik nog heel veel iron zal tegenkomen. Dat ik zoiets heb van, nee, boeien. Ja, prima. We hebben net allemaal nieuw iron gevonden, dus dat kan op zich wel. Daarom. Ik denk ook dat het niet heel erg veel kwaad kan. Nee hoor. Zo. Hoe maakt men ook weer een fan of een sign? Weet jij dat nog? Een sign hoef je niet te maken, denk ik, want volgens mij hebben we die nog. Serieus? Genoeg. Toch? Dan zit ik er waarschijnlijk niet goed naar te kijken. In de onderste kist zit als het goed is geen sign. Oh nee, het is gewoon een stick. En dan 6 bloks erboven. Ah, hout, wat we niet hebben. Cool. Oh ja, oh, en hoe gaat het met die boom? Ja, er was er eentje gegroeid, wat fijn is. Dus dat is, in dat opzicht is het wel goed, maar de rest nog niet. Dus we moeten nog even wachten. Oh shit. Ja, dat wordt inderdaad denk ik nog wel even een probleem voor een lange tijd. Ja, hout is inderdaad wel schaars. Maar er staan er echt een aantal geplant, dus op zich wel prima. Oké, hey, dit ziet er al veel beter uit, man. Ja, toch? Zeker. Het wordt al wat, wat kaler, zeg maar. Of wat, wat beter aangekleed. Ja, maar het was rommelig en nou maken we het kaal en kleden het weer aan. Zoals het zwembad hier, dat is nice. Oh, je hebt het over de vloer! Ja, jongen, wat denk jij dan? Ja, weet ik... Mooie vloer, Milan, ik ben trots! Jezus. Heel mooi! Jezus. Mooie kan je vloer. Ook een stone... Oh, dat kan. Oké, laat maar. Nou, kijk eens aan wat ik ga doen. Ja, ik wou het zeggen. Je moet wel een beetje een rand gaan maken, anders klopt het niet helemaal meer. Ja, dat ga ik zeker weten doen. Nice. Dan die erboven. Alleen ik heb niet meer dan dit. Oh. Je houdt het mee op. Goed begin. Zit hier nog wat in? Stonebricks alsjeblieft. Nee. Geen stonebricks. Oh, hier. Ik heb al. Oké, ik maak even een ores chest. Wat voor chest maak je? Een ores chest. Voor oors. Ja, voor oors, weet je wel. Van niet die dingen die aan je hoofd hangen, maar die andere oors. Die je kan vinden. Ook niet dat land. Dat is Noors. Noors? Ja, snap je. Geintjes met Milan. Oké, cool. Moet dan hier ook? Nee, ja, dat staat niet mooi. Zo is goed. Ja, zo is prima. Het is nou wel eigenlijk iets minder leuk. Misschien moet dit in het middenweg of zo, ik weet niet. Ik vind het nou een stuk minder vet. Ja, zo is vetter, denk ik. Dat heb je gedaan? Of oh, ja. Niet? Of gewoon... Ja, nou ja... Oh, nu hangt het er overheen, maar dan wordt het zwembad wel kleiner. Dan heb je wel een soort van randje. Ja, maar dit is cool, denk ik. Ja, dan moet je eigenlijk in het zo nog open en misschien nog een laddertje plaatsen... dat je echt een zwembad idee hebt, weet je wel?
Oh, kun je dan ladder plaatsen, maar dan gaat het water toch ook weg? Oh ja, dat wil ik niet. Nee, dat is inderdaad niet handig. Laat maar dan. Misschien kunnen we een duikplank maken of zo. Een duikplank op zo'n klein stukje. Ja, hey. Nee. Je hebt echt een bad, letterlijk. En dan een duikplank op je bad. Nou ja. Nee, dat zie ik niet echt zitten. Even kijken. Dit ziet er cool uit. Dat is dope. Hoe is het trouwens met de dieren? Heeft die eend al eieren gelegd? Alsjeblieft zeg ja. Ik heb nog steeds maar één. Ik heb geen idee. Ik heb niet bij de eend gekeken. Kip bedoel ik eigenlijk. Pokkie kippie. Nee. Oh shit. Geen eieren? Nee, helaas niet. Helaas. Ik kan nog wheat geven aan de koeien, alleen ik heb maar één wheat. Ah, dat is ook weer helemaal top. Ja, gaat helemaal geweldig. Dit. Helemaal goed. Gaat de goede kant op. Alles wat ik wil, dat kan niet. Heeft Enzo misschien nog... Nee. Nee, ook niet. Helaas. Dom. Nee. Jammer. Nee. Ja, jij moet soms dan ook even eigen kistje maken. Dat kan misschien deze wel worden. Deze hier, die hier zo alleen staat. Ja, daar zitten de oors in. Oh. Dus ik denk, hout even een beetje gesorteerd, zeg maar. Ik heb nu, zeg maar, hier een rode kist met alles wat van hout is. Hier een rode kist met alles wat de steen is. Hierboven wordt de kist overig, omdat er nog niks nieuws is. En hier links komt de kist met alle oors. Dus dit wordt dan, zeg maar, een beetje de rommelkist hier rechtsboven. Nice, man. Nice. Fucking chill. Ja, sorteren is wel een beetje mijn dingetje, zo te zien. Ja, vind je dat leuk? Nou, ik hou er wel van als het netjes is en opgeruimd en overzichtelijk. Anders moet je altijd ook zo zoeken. Ja, daar ben ik ook voorstander van. Hoppakee. Okay, nou, chill. Relaxed. Okay, ik heb deze kist met steen heb ik allemaal al verplaatst. Deze kist nog. Joost, ja. Wij hebben eigenlijk best wel veel gedaan in deze aflevering. Ik bedoel, we hebben zeker een zwembad erbij. We hebben een chestkamer erbij. Ja. Wij gaan nog even samen zometeen na de opname verder sorteren. Maar ik wil je enorm bedanken voor het meedoen, Joost. Het was me een genoegen. Graag gedaan. Ik vond het heel leuk. Ja. Heel erg bedankt voor het kijken. Jij daar thuis, op je tablet, of je telefoon, of je computer. Ben je nog niet geabonneerd op Dagelijkse D? Vind ik heel gek. Anders kijk je toch niet zo'n lange video. Dat snap je toch niet? Abonneer dan even op Dagelijkse D. Bedankt voor de 900.000 abonnees trouwens. Echt. Ja, inderdaad. Magnifiek. Chapeau, Milan. Ja, gefeliciteerd met je mijlpaaltje. Fucking cool. En heel graag tot de volgende keer. Elke vrijdag om 7 uur een nieuwe Underground Survival. Zet het op je moeders voorhoofd. Ik zie jullie dan. Doei!